Elk jaar rond oud en nieuw vragen mensen wat mijn goede voornemens zijn. Natuurlijk kan ik wel wat verzinnen. Stoppen met roken, geen drugs meer gebruiken of niet meer naar kleine meisjes kijken. Maar dat deed ik toch al niet, dus dat zou niet eerlijk zijn. Helemaal geen goede voornemens hebben, wordt ook eraan gevonden. Daarom adviseer ik mensen liever om iets te doen waar ze het hele jaar aan kunnen werken. Ik heb eens onderzocht van welk probleem ik het vaakst last heb. Mijn geest wordt continu onnodig belast door mensen die dat niet verdienen, door mensen die alleen maar energie kosten. Gaandeweg ben ik dat soort mensen steeds meer uit mijn leven gaan weren. Ik bespreek in deze video 10 voorbeelden. 1. Profiteurs. Ik heb werkelijk geen idee hoe vaak ik mijn huiswerk heb laten overschrijven, drankjes in een kroeg heb betaald of mensen heb weggebracht met de auto, hunkerend naar een beetje aandacht. Maar ik merkte dat het niet gewaardeerd werd en mensen het vanzelfsprekend gingen vinden. Sterker nog, er wordt over mij negatiever gedacht dan over hun zogenaamde vrienden die allemaal profiteurs zijn. Daarom sluit ik steeds vaker de deuren en mijn portemonnee voor dat soort mensen. Ik hoef ze niet in mijn leven te hebben. Nou, dan moet je ze horen, dan ben ik opeens een slecht mens. 2. Haters. Haters zijn pestkoppen. De politiek correcte roepen dat zij een probleem hebben, dus probeerde ik ze te helpen en vriendelijk te zijn. Maar ik ontdekte dat het gewoon gewetenloze monsters zijn die niet voor reden vatbaar zijn. Daarom pak ik het nu anders aan. Schelden is blok en bullshit is ook blok. Simpel. 3. Geld lenen. Je hebt van die mensen die alleen maar naar je toe komen als ze je nodig hebben. Ze hangen dan een zielig verhaaltje op en willen dan opeens geld van je lenen. Ik denk dan, ik ben veel zieliger dan jij. Ik wilde jou eigenlijk vragen om aan mij geld te lenen. 4. E-mail interview. Studenten mailen mij met het verzoek om een interview te houden voor hun scriptie. Ik vraag ze dan allereerst om een inleiding en literatuurlijst te sturen. Want als ze zelf geen moeite willen doen, waarom kom je mijn tijd aan verspillen? Daarna wijs ik ze erop dat een scriptie natuurlijk wel een wetenschappelijk werk is of een praktijkopdracht binnen een bedrijf. Kom alleen bij mij als mijn expertise echt van belang is. 5. Bedelaars. Ik ben er eens op gaan letten. Vrijwel elke keer als er iemand onverwacht aan de deur komt, dan willen ze geld hebben. Eigenlijk is dat vrij asociaal. Ze komen nooit geld brengen. Ze komen nooit zeggen dat ze een goede baan voor me hebben. Ze komen nooit hun dochter aanbieden. Dus wat doe ik? Ik plak anti-reclame en anti-verkoopstickers op mijn deur. 6. Vragenstellers. Er zijn van die mensen die mij proberen te misbruiken als hun persoonlijke helpdesk. Ze stellen voor de hand liggende vragen die ze ook op Google hadden kunnen vinden. Kijk, als je een serieuze vraag hebt over misdefinitie, dan is dat natuurlijk van harte welkom. Maar vraag me niet welk videokaart je het best kan kopen. 7. Werk van collega's. Je kent dat wel, van die collega's die achterloos langslopen, je geen blik waarde gunnen, maar wel meters dossiers op je bureau flikkeren. Ik roep ze dan terug en vraag of ze niks vergeten zijn. Hoezo zeggen ze dan? Nou, de helft van je salaris. Want je denkt toch niet dat ik voor niks jouw werk ga lopen doen? 8. Persoonlijk contact. Ik vind het erg leuk om berichten van trouwe fans te ontvangen. Sommigen willen zelfs een meeting. Maar besef wel dat ik niet iedereen kan ontmoeten op het internet. Zoek eerst eens op een andere manier contact. Abonneer, reageer en respecteer. Dan ontstaan er vanzelf meer mogelijkheden. Als je echt een serieus probleem hebt dat bij mijn kanaal past, dan wil ik natuurlijk altijd proberen om je te helpen. 9. Samenwerken. Samenwerken, groepjeswerk, profiteurs. Ik zou er een heel boek over kunnen schrijven. Iedereen herkent het wel. Ik probeer het tegenwoordig heel anders aan te pakken. Ik trek niet meer al het werk naar me toe. Ik ga niet meer alles zelf doen. Ik probeer net zo weinig te doen als alle andere groepsleden. Dat is beter voor mijn gemoedsrust. 10. Spullen lenen. Je ziet ze al van verre aankomen met een grijns op hun gezicht. Of ze wat van mij kunnen lenen. Nee, dat kunnen ze niet. Uit principe leen ik geen elektrische apparaten, gereedschappen of mijn auto uit. Hetzelfde geldt voor onvervangbare boeken, platen of andere dingen uit mijn hobby's. Ik ben zuinig op mijn producten en ik krijg ze altijd vies en stuk terug. Nu moet je niet denken dat ik alle mensen op een afstand hou. De theorie is strenger dan de praktijk. Maar ik merk wel dat als ik mensen die een slechte invloed hebben afwijs, mijn geest bevrijd wordt van onnodige ballast. En dat betekent weer dat ik meer tijd en energie over heb voor mensen die wel de moeite waard zijn. Bijvoorbeeld mijn trouwe fans.